Het is dit weekend nog even terugbieden en hakken door het waar. Want er komt nog het noorden gewoon millimeters op je sta. Maar Takkenbieke lijkt het toch gewoon simmer te worden. En dat zou ik wel eens een periode willen kennen die langer wordt. Nou, laat ik eerst maar beginnen met Joen en vannacht. Ja, hebben we nog altijd een kans eerst op Rijn. Misschien wel flink wat Rijn, wat een buiig karakter. Dan even een droge periode. Letter vannacht weer Rijn. En de temperaturen vannacht zit tussen de 14 en de 16 graden. Ja. De wind die zal zwak of matig wezen en die komt wat meer uit het westen en het zuidwesten waaien. Dan zetten we terug naar morgen. Morgen weet ik nog maar bewolkt waar. Laten we het daarop houden. En via de Rijn, soms rijdt het even stevig, maar in de rin van de midden en in de joentijd wordt het stadig ondroeg. Misschien in het waardgebied nog even wat zinnen en daar houdt het mooi op. De temperaturen zijn nog altijd prima, zo om en bij de 20 graden heen. Koud wordt het net. En de wind, ja, die is zwak of matig en die komt uit het zuidwesten mooi ontwesten. Dan zetten we terug naar Takkenbieke. Manje, Tiesje, Waasje, 3 dagen op een richtje mooi. Toch redelijk wat zinnen. Ik denk Manje de meeste zinnen, Tiesje ik flink wat zinnen, Waasje met wat meer bewolking. Maar al deze dagen een temperatuur eerst om en bij de 20 graden, Waasje aan 22 graden. En het lijkt droog te blijven. En nu Waasje gaan de temperatuur nog verder omheen. We met de Manje, maar weer even in het Waasje.